Haast 200 omwoners van de Nij te bouwen, 380 kV stroomverbinding over Friesland, kwamen toons de juni in MFA Tillehoes in Koortse Tille. Daar kon men vragen stellen aan Tennet en RVO. Meestal die driehocht onder als haast nijste heegspanningslijnen wanjen, zogen letterlijk de bui hingen. En die worden wel angstig. En dan, wat gebeurt er als mensen angstig zijn? Dan gaan ze om zich heen slaan. Of ze verstijven, doen helemaal niks meer en denken laat maar, want het heeft toch geen zin. En dat is uiteindelijk, door deze impact, wordt letterlijk de stem van de mensen ontnomen. En dat is iets wat ik zelf heel verdrietig vind. Nou, ik zou er zien als een verschrikking. Deze bestaande hoogspanning mag theater, daar ben je gewoon gewend. Maar er komen 2 nieuwe jonken, hege jongens. En dan wordt TCT weer de oude aanbrutsen. Maar correct voordat dit plan naar buiten kwam, toen kregen we vanuit de overheid in Den Haag het predicaat een iconisch landschap binnen de noordelijke Friese geworden. Nou, ik snap er niks meer van. Wat ik belangrijk vind, de mensen die er direct mee te maken hebben, maar ik een goede vergoeding krijgen. En net zeggen, ja, je huis is zo volle werk. En dat is het, nee. Je moet je huis verlitten, je moet naar je huis kepen. Je moet het inrichten. Dan moet je best een hele goede vergoeding zien staan. Er is bij de beziekers ook wel begrip dat er stroom nodig is in het hele land. Alleen op de kaart van dit tracé, daar zit een soort pine. Er is bij Gelieks Noord door huizen die het mogelijk sloopt als verkocht worden matten en de vergoedings daarvoor. Dan wordt een onkeerregeling ombeen. En daarin zorg ik dat het heel kader is, dat dus mensen net op geen enkele manier gecompenseerd worden. Alleen maar de lessen en geen enkele lussen. En je moet het eigenlijk zo zien, deze verbinding is een snelweg die dwars door de gemeente gaat. Er zit geen enkele oor op dit om. Die auto's razen dus alle dagen voorbij, juist rijden, maar je kunt er zelf nooit op zitten. Het gevoel dat het noorden de boel weer herbergen maakt, leeft het bot bij de gemeente en de beziekers. Tennet had er mee om te gaan. Ja, het grootste uitdaging is toch wel te zorgen dat mensen met een beter gevoel naar huis gaan dan ze hier binnen zijn gekomen. Dat is toch wel, nee, dat lukt inderdaad niet. Nee, dat klopt. Ik merk toch ook in veel gesprekken dat het toch wel lukt. Dat mensen toch wel echt vragen hebben die wij kunnen beantwoorden, maar in sommige gevallen ook weer niet. En vervolgens, ja, wij willen gewoon zo snel mogelijk de mensen duidelijkheid geven. En het is echt wel heel complex om 115 kilometer nu de mastposities te gaan bepalen. En we hopen dat echt binnen nu in een jaar te gaan doen. Dus dat we weer aan de mensen kunnen vertellen, oké, nu weten we wel waar ze komen en of u in welke regeling past en wat dan de impact is.